Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Curaçao is vanochtend een recordaantal van 23 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Niet eerder testen zoveel mensen op één dag positief op het virus. 1 importgeval werkt als bemanningslid op een boot. 13 personen konden gelinkt worden aan eerdere gevallen en van 9 personen is de bron onbekend. Daarbij is opmerkelijk dat een groot deel van de besmettingen zou hebben plaatsgevonden toen een koor bijeenkwam om te oefenen. Dit wordt door de overheid een zogenaamd superspread event genoemd. Bij een huis aan de Punta Cardonweg is gisteren een grote hoeveelheid cocaïne in beslag genomen. Het zou gaan om honderden kilo's. De drugs was verborgen in verschillende kliko's. Er zijn 3 mensen aangehouden, een vader, moeder en 20-jarige zoon. De inval en arrestatie werden gedaan tijdens een gezamenlijke actie van de dienst georganiseerde criminaliteit, het arrestatieteam en de douane. Volgens de vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten, Erwin Arkenbout, moeten lokale politici moed tonen. Hij zei dat in een speciale videoboodschap naar aanleiding van Prinsjesdag. Volgens Arkenbout is de situatie op de eilanden niet goed en is het nodig dat politici laten weten welke kant de eilanden op moeten en ook daadwerkelijk de problemen benoemen en aanpakken. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Curaçaose overheid overlegt met de onderwijssector. Er wordt gesproken met schoolbesturen, docenten en vakbonden. Deze week werd bekend dat per 21 september er geen les mag worden gegeven aan groepen groter dan 25 leerlingen. Het gaat om klassen van groep 8 en hoger. Deze week wordt met de onderwijssector besproken hoe dit precies georganiseerd kan worden. Curaçao Refinery Utilities, beter bekend als CRU, heeft gisteren een overeenkomst getekend voor de opslag van ruwe olie en olieproducten op de Bullenbay Terminal. Met deze overeenkomst revitaliseert CRU de werking van de olieopslagfaciliteiten in Bullenbay. Het eerste bedrijf dat gebruik maakt van deze opslagmogelijkheden is SPS Drilling EMP. Dat heeft zijn hoofdkantoor in Houston in Amerika. Op Curaçao zijn gisterochtend meerdere aanhoudingen verricht bij invallen op de Soanaweg en de Guanaweg. Verder zijn veel spullen in beslag genomen. Het gaat naar alle waarschijnlijkheid om voorwerpen die zijn gestolen. Ook is er bij de invallen drugs in beslag genomen. De vereniging Apothekers en Eigenaren is bang dat de geneesmiddelenvoorziening in gevaar komt nu de Sociale Verzekeringsbank per gisteren een nieuwe prijslijst heeft vastgesteld. Daarnaast heeft de SVB de botica's verboden een marge in rekening te brengen op medicijnen die zij zelf importeren. De vereniging heeft hierover een brief gestuurd aan minister Zita Jezus Liitu, die nu de plaatsvervangend minister voor Gezondheid is. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.